Donald Muilen niet, maar wel Alain de Laat. En ik, Enzo de Laat, uw verslager de Laat. Uw specialist voor al het lekkers in uw keuken. Zondag 16 december tussen 11 en 5 uur nodigen wij u graag uit voor een hapje en een drankje. En ontdek onze traiteur vond u een gourmetschotel die wij steeds met vakmanschap voor u verzorgen. Het grootste aanbod van wijn en andere dranken en nog 20.000 andere artikels. Wij in ons team geven u graag gratis tips en advies. En hebt u deze eindjaarfolder nog niet? Hij ligt klaar voor u in een van onze filialen. U kunt hem ook vinden op onze website door op de rode muts te klikken van de feestfolder. Wilt u bestellen, kan ik ook in een van onze filialen. Of ga naar contact en plaats uw bestelling. En voor een geslaagd feest er is maar één, uw verslager de Laat. Ja, en wat is beter? Smakelijk!